en heren, uw gastheer voor deze namiddag, uw applaus voor Luc Appermond. Dank u wel. Goedemiddag, goedemiddag, goedemiddag. Wat ben ik weer blij deel te mogen uitmaken van een groot muzikaal feest. Een initiatief van de VZW NECA in samenwerking met de provincie Antwerpen. En kijk eens wat een prachtige zaal. Allemaal blije, gezonde gezichten. Hartelijk welkom allemaal op de 7e editie van Hou van Griffelrock. Ik hoop dat het voor u ook, zoals voor mij, het grootste muzikale feest is hier in Vlaanderen en hier in het Sportpaleis. Want waar vinden we nog uitsluitend Nederlandstalige liedjes, gezongen door uitsluitend Nederlandstalige topartiesten en dat begeleid door een live orkest met een schitterende belichting, een goede geluidsinstallatie en een mooi decor. Dat is uniek en die traditie moeten we proberen in ere te houden. En elk jaar staan hier op dit podium enkele centrale gasten. En vandaag hebben we er 3 voor de prijs van 1. Vader, moeder en dochter. Erik, Sanne en Maartje van Nijgen. Zij zijn onze centrale gasten nadat Erik en Sanne enkele jaren geleden beslist hebben om definitief afscheid te nemen van hun grote liefde muziek. Maar speciaal voor Houden van Griffelrock wilden ze nog 1 keer een uitzondering maken. Want ze vieren 25 jaar carrière samen met u. En op hun beurt mochten ze muzikale vrienden uitnodigen. En dat hebben ze gedaan. Straks komt er een man die we al jarenlang niet meer op het podium hebben gezien, alhoewel hij nog heel veel optreedt. En dat is eigenlijk speciaal om de mama van Sanne plezier te doen. Want 45 jaar geleden was zij een grote fan van Heintje. Maar dat Heintje is inmiddels uitgegroeid tot een stevige Hein Simons met nog altijd heel veel succes en prachtige nummers. En wie zijn de andere muzikale vrienden? Iemand met wie Erik de liefde voor de country deelt, Jo Valli. Ook een man met wie hij heel veel heeft samengewerkt, want ze zaten soms bij hetzelfde management, John Della. En beginnen doen we met een heel goede vriendin van de familie van Nijgen. Ik herinner het mij nog alsof het gisteren was. Het was 1987. Ik presenteerde toen voor de VRT Eurosong als voorloper voor het Songfestival. En men had me gezegd, er komt een nieuwe zangeres. Ze is niet meer zo piepjong, maar ze heeft een stem. En plots gingen er 2 deuren open en daar stond ze. Een zangeres met een imposante verschijning en met een fantastische stem. En toen ze begon te zingen in slow motion, toen werd ik helemaal van het sokken geblazen. Die zangeres, die heeft inmiddels gezorgd voor opvolging. Want haar dochter, Céline, heeft vorige maand haar eerste single voorgesteld. En zij zelf, zij bouwt nog altijd haar carrière uit. Binnenkort, op de Gentse feesten, samen met Koen Krukke, een nostalgisch programma, Brasserie Nostalgie. En daarmee gaan ze dan later de tour op. Zij mag het programma openen, want het is een feest. En wie kunnen we beter uitnodigen om een muzikaal feest te openen dan de enige echte Margriet Hermans? Wauw! Ik vertrek uit mijn havenvisser. Thank you.
Vergeet je.